Welkom op mijn YouTube kanaal Alternative Film Studio. Nou, hier achter mij vinden heel veel werkzaamheden plaats die jullie de afgelopen tijd ook hebben kunnen volgen op het videokanaal. En dat gaat over Expanding the Horizons, de nieuwe Dordtse Biesbos. Tijdens al die afleveringen die we in de afgelopen periode hebben kunnen zien, middels die droombeelden, hebben we ook de vooruitgang kunnen zien die heeft plaatsgevonden. Je zag in de verschillende percelen dus die hopen grond liggen. Die grond die is steeds minder geworden en je zag die grond dus steeds vlakker worden. Heel mooi gezicht en heel mooi om te zien hoe zich dat verder gaat ontwikkelen. Maar ook al dat werk wat verzet wordt, pet je af voor die mensen die hier mee bezig zijn. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. I feel like the ocean. I can see you want this too. Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. Baby, you won't change, I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, it's making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing, it's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. De nieuwe Dordtse Biesbos is een plek waar ik zelf heel veel kom. Ik wandel hier ontzettend graag. Nu ik met dat videokanaal ben begonnen, hebben jullie ook al heel wat video's voorbij zien komen. Over de wandelingen, maar ook een beetje gefocust op de natuur die zich daarin bevindt. Het wilde leven.